Het is tijd voor het entertainment nieuws. De beste stories hoor je elke week van Karin Riethoven. Van Story toevallig. Karin, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Hoi. Waar ga je mee beginnen? Geslaagd. Nou ja, de geslaagde. Vanmiddag worden de examenkandidaten gebeld door hun leraar, mentor. Met goed nieuws of minder goed nieuws. Ja. Een aantal kinderen van bekende Nederlanders hebben al de toren gekregen. Zoals de zoon van Xander Museum Willem van Dijk. Sam, die is geslaagd. Ah, wat leuk. Oké. Okay. Wie is dat? Dus die, Sam van Wendy en Xander. Sam van Wendy en Xander. Ja, ja, oké, okay, ja. Senna Borsato. Ja. Is de tweede zoon van Marco en Leontien. Die heeft ook doorgekregen dat hij geslaagd is. Die gaat hierna in september gaat hij een jaar in Italië wonen en werken. Oh. Hij wil echt Italiaanse taal zijn. Hij is natuurlijk een kwart Italiaan. Dus Marco is een half Italiaan. Van Italiaanse vader en Nederlandse moeder. Ja. En hij wil heel graag de taal net zo goed leren spreken. Echt vloeiend. Leuk. Dus hij heeft, gaat er een jaar naartoe. En ook die jongste dochter van Erik de Zwart is, heeft op horen gekregen dat ze geslaagd is. Nou, wat leuk. Gefeliciteerd ook namens Omroep Flevoland. Ja, en we moeten nog even duimen voor Christian Bauer, de oudste zoon van Frans en Mariska. Die hoort het vanmiddag. Die is geslaagd. Ja. Nou, dat hoort hij nog. Ja, en als hij als geslaagd is, dan gaat hij studeren. Hè. Dat was nog wel een behoorlijke dobbel hoor, voor Frans. Gaat, de eerste in de familie, denk ik. Ja. Ja, die gaat de rechten studeren in Leiden. Ja. En dan gaat hij ook het huis uit. En de bedoeling is dat hij bij de oma van Mariska gaat wonen. Die woont vlak in Leiden. Vlak bij Leiden, Leiden-dorp. Ja. En de zolder daar is vrijgemaakt. Zodat hij nog niet helemaal gelijk op kamers hoeft. Want dat vond hij zelf ook een beetje. Nee, was grote maar stap. Eerste jaar. Ja. Ja, hij wil het eerste jaar een beetje gebruik maken van om te kijken wat het allemaal inhoudt. Hij wil wel graag van een studentenvereniging lid worden. Oh. Dus ja, of misschien niet werkbaar. Ik bedoel, dat is de club waar... Ja, nou, het is een goede binnenkomen bij de studentenclub natuurlijk. Hè. Ik kan wel een optreden van mijn vader regelen. Dat vinden ze wel leuk, denk ik. Denk ik ook wel, ja. Dat denk ik ook wel, ja. Ja, dan kan je, daar zit hij wel een beetje tegenop, hoor. Dat ze maar goed hoe ze allemaal gaan reageren. Ja. Kijk, op school wist iedereen het. Van, nou ja, is dat van het kind af aan is dat... Dit is natuurlijk een heel ander leven. Ja, mm-hmm. Ja. Dus nou, dat wordt wel spannend. Maar dat zou heus wel goed komen, denk ik. Nou, laten we hopen dat het goed komt. Want als het niet goed komt, dat is echt niet grappig. Dan is er een ruzie. En die is, nou ja, eigenlijk is die ruzie er niet meer. Nou, nee, dat is een ruzie van oudsher. André Hazes, die 15 jaar, dit jaar is 15 jaar geleden dat hij overleden. Ja. Die had echt een bloedhekel aan Marco Borsato. Oh ja? En als Marco zijn liedjes op de radio werden gedraaid, dan ging de radio uit tot slaan op het dashboard toe als hij in de auto zat. Oh. Als het toch niet snel genoeg naar zijn zin ging. Oh. Als ze op een feestje waren, dan moest de beveiliging van André echt allemaal de moeite doen om ervoor te zorgen dat ze elkaar niet tegenkwamen. Maar waarom was dat dan? Nou, wat blijkt toen, zeg maar, in 1994, toen zat André Hazes zijn carrière een beetje in het slop. Zijn hits bleven uit, zijn platen bleven niet steken in de tipparade. En toen kreeg hij het liedje, een Italiaans nummer, aangeboden. Dromen zijn bedrog. Ja. Oké. Okay. En toen heeft hij gezegd van, nou, ik weet het niet, ik moet er nog even over denken. En de melodie is geweldig, maar we moeten even kijken wat voor teksten. Dus hij bleef een beetje twijfelen. Tot de zomer, dat hij in de auto zit met zijn bodyguard Robert de Waal. En dat nummer komt voorbij van Marco. Ja. Ja, toen was hij echt pisseling. En de grootste nummer 1 hit van Marco tot nog toe, hè? Grootste, het heeft de Guinness Book of Records gehaald. Ja. Het is nooit meer... Dus ja, dat was voor hem wel echt, daar is hij echt woest over geweest. Maar je weet natuurlijk nooit of het als het door André Hazes gezongen was, want dat is natuurlijk toch een heel andere stem. Waarom? Tuurlijk, maar ik bedoel, ik heb André goed gekend en ik kan hem ook me voorstellen dat hij had gedacht van dat had ik ook kunnen zingen. Ja, ja, precies. Ja. Ja, ja. Ik weet ook precies wat hij gezegd zou hebben. Klerenleier. Ja, ja. Klerenleier. Dus, maar daarom is het leuk om te zien dat ik bedoel, en André zelf die zong natuurlijk vorige week 5 dagen bij Marco in de Kuip. En toen zong hij daar ook het lied Afscheid nemen, het bestaat niet. Ja, en in een filmpje kwam op Instagram kwam voorbij. Hij zegt dat was ongeveer het enige nummer. Hij zegt wat thuis van Marco wel gedraaid mocht worden. Mm-hmm. Meer zei hij er niet over. Toen dacht ik, oh ja, ik denk dat is natuurlijk geweest. Ja. Dus dat, en daarmee is toch wel een einde gekomen aan. Voor Arcel zal het een beetje dubbel zijn geweest. Want ja, die weet natuurlijk
niet anders dat haar man ruzie met Marco had. Maar het is beslecht. Oké, okay. Nou gelukkig. Dan sluiten we dit shownieuws met goed nieuws. Denk ik, we zijn er doorheen volgens mij. Of had je nog één dingetje, Karin? Ja, klein dingetje. De Justine Pemmelee is weer gelukkig in de liefde. Ze heeft een jarenlang een relatie. Ja, ze heeft natuurlijk een beetje drama's meegemaakt. Droge. Ja, maar ze is ziek ook, hè? En ziek. Ja. Ze heeft van alles. Ze heeft trombose. Maar ze zegt, ik ben nu heel gelukkig met iemand. En het is iemand van een ambassade. Hij werkt op de ambassade. Ze heeft hem ook op een ambassadefeestje een jaar geleden ontmoet. Oh. Alleen hij wil niet dat zijn identiteit bekend wordt. Want hij is nog met iemand anders ook. Ja, dat zei ze niet. Zelf zegt ze dat het niet zo is. Okay. Maar dus dat. Nou ja. En, dus we hopen voor haar dat er een dag komt dat ze... Ze heeft in ieder geval wel weer contact met haar kinderen. Okay, en kleinkinderen, want dat was jarenlang ook geprojeerd. Zij zat toch ook op die boot, die omgeslagen? Ja, ze heeft er heel veel last van. Ja. Maar ze heeft een ziekte dat ze niet kan slikken. En dat, hoe heet dat ook alweer? Het is een beetje een rare naam. Of tenminste een lastige naam. Die weinig speeksel heeft. Ja. Dat je, weet wat je bedoelt. En dan op een gegeven moment stik je daaraan. Ja, dat is nog geen. Ja, nee. Ze zegt dat het allemaal de gezondheid er allemaal goed gaat. Dat ze eigenlijk nergens last meer van heeft. Dus... Nou, laten we daar dan maar op hopen. Ik zeg altijd maar zo tegen haar, blijf zoals je bent. Blijf zoals je bent. Dankjewel, Karin Rietover van Story. Tot volgende week. Ja, maar ik wou er geen hand.